Dit is de nije oanwinst van Dokkum. Tongersdei is de eerste pre-mantelzwaarwenning officieel opleveren. Nou, pre-mantelzorgwoning wil zeggen dat de mantelzorgwoning naast de bestaande woning gebouwd wordt. Dat die ook gekoppeld is aan de hoofdwoning qua energie. En dat de mensen voorsorteren op een eventuele zorgvraag. Je weet er net wat je leeftijd wordt en wat je met ouder worden zien onrennen. Alle banden die hier al zijn van HTMM kan wel bij u zwaaien. En die wensk, die kwam dus uit. De wenning die waard in maar een paar weken die het opbouwt en is no clear. Deze is uit mijn hoofd in 6 weken gebouwd. Dit is een dubbele woning en deze heeft een maximale oppervlakte van bijna 100 vierkante meter. De wenning waard op 10 februari in 2 die ontpleetst. En zo'n titiet is alles alwerken. De meesten hebben weer een protte werk verzetten in de klei en het weer te groen om dit vallenkoord te krijgen. Daarmee wie het nodig tiert om de kaai officieel te oelangen. Een hele volle wandpassering. Dank in vertrouwen in dit bedrijf en fijn van mij tekenen. Helemaal op proces. En ik jou de sleutels en ik wens je heel veel mooie dingen naar de einde.